Nou Dick, gefeliciteerd met deze waanzinnige prijs. Volgens mij beter dan een lintje, maar goed, ik ben republikein, dus wie zal het zeggen. Hij komt je meer dan toe. Hartelijk gefeliciteerd en ik vond het weer een feest om met je te werken. Hey Dick, proficiat met deze fantastische prijs. Toen ik het hoorde, vond ik het echt verdiend. En dacht ik van, nou, dan hebben al die Shiva-sessies toch nog ernstig toegeleid. We gaan gewoon door en we gaan nog veel meer mooie dingen maken. Proficiat. Het is Schorrie Morrie. Who the fuck are you? I'm Johnny. This is my family and we are from Holland. Did he bring the whole family? Have a nice day. You're not American, are you? Jongens, wees voorzichtig, er is hier ontzettend veel criminaliteit. Hey Dick, ik wil je hartelijk feliciteren. Ik denk dat ik degene ben die jou eigenlijk het langste kent van iedereen. Ik ken je namelijk al van dat je nog niet eens op de filmacademie zat, maar nog met zulk lang haar in Electric Center in Haarlem op de Bakenessersgracht zat. Toen ging ik naar de filmacademie, kwam ik jou tegen. Toen was ik in 1976 was ik al productieassistent bij de film Adelbert. We hebben elkaar ook een hele lange tijd niet gezien, maar de laatste jaren zien we elkaar heel regelmatig. Ik bewonder je talent en vandaar ook je oeuvreprijs. Ik bewonder ook dat je eindelijk ook een beetje je zachte kant laat zien en niet alleen maar je nurkse kant. En ik, als je zelf al hebt gezegd, ik ben op de helft van mijn oeuvre, die tweede helft wil ik wel meemaken. Meneer Maas, gefeliciteerd met uw award, winning. Ik ben blij dat ik daar aan mee heb mogen doen en ik begrijp dat als u hem krijgt, dat u ook hem omhoog zal steken en zeggen, thank you Harry, want wij zijn eigenlijk het langste bezig met elkaar. Producent en uw eerste film en daarna even niet en toen weer heel veel wel. En ja, ik vind het altijd leuk als iemand wat vindt. Ik win namelijk nooit wat, dus ik vind het voor u heel leuk. En ik hoop dat als u de Oscar heeft, dat u dan echt zegt, thank you Harry. Waanzinnige moordenaar in de grachten van Amsterdam. Naast de molens en de klompen en de bolle velden, de nieuwe toeristische attractie. Ik begrijp uw bezorgdheid, maar ik verzeker u, wij van onze kant doen er alles aan om die moordenaar een halt toe te roepen. Dick, ik wil je trouwens even feliciteren met je prijs. Ondanks jou, hè? Ah, wacht even, Gerrit loopt er gewoon doorheen. Tik toe. Dick, Hey, Guido. Dick, ik wil je nog even feliciteren met je oeuvreprijs. Dat heb je net over gedaan. Net? Ja, net. Niet, en toen zei je, we gaan doen het straks nog een keer. Oh. Dick, ja? Ik wil je feliciteren met je oeuvreprijs. Oeuvreprijs? Oeuvreprijs. Op het Imagine Film Festival. Oh ja, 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 daar heb ik van gehoord. Een festivaletje in Amsterdam, toch? Ja, absoluut. Ja. Ga je wel eens naartoe? Zeker, geweest? Ik ga er altijd naartoe. Ik ben er nog nooit geweest. Nee, echt nee, niet? Nee, ik weet niet eens wat het is. Ja, maar jij downloadt alles, toch? Ik download alles, ja. Ja, ja. Moet je nou op een festival doen, weet je wel. Je hebt alles al gezien, alles al gedownload. Maar leuk, zo'n euro. Dick, van harte gefeliciteerd met deze prachtige prijs. Welverdiend. Heel snel gekregen, al halverwege je oeuvre. Ik moet natuurlijk oppassen om niet al te positief te zijn. We zijn halverwege Sint. Nog heel veel moeilijke nachten te gaan. Maar je bent natuurlijk een geweldige regisseur. En ga nog heel veel mooie films zien van je. Dankjewel en heel veel succes. Ik sta hier op een van de belangrijkste locaties van Dixon Films. Er zijn in maar liefst 4 films gedraaid. De Sint in het straatje hiernaast, ook Amsterdam. Op de brug, Do Not Disturb en hier vlak voor Moordwijven. Dus een uitstekende gelegenheid om te feliciteren met zijn oeuvreprijs. Hij gaat vreemd met een andere vrouw. Dat is een goede reden. I don't wanna... Gefeliciteerd Dick met deze hele mooie prijs die je hebt gewonnen. En dat je nog maar heel veel films mag maken waar ik dan ook in mag spelen. Dick, ik moet het heel snel doen, want we gaan nu draaien. Ontzettend gefeliciteerd met je oeuvreprijs. Ja, namens Frank en Egbert-Jan. En na deze film dan komt er nog één. Nee, flauwekul. Maar gefeliciteerd.
Dat kan nog een leuk feestje worden van de zomer.